Dat is een kwieke mens, waar ze 56 prins. Geit nog altijd gever op, de hoempapa, die vindt de pop. De mast, dat is een goed begin, en welke geit er ook wel in. De jeugd die kijkt de ogen uit, de ooie geit nog flink verroet. En mijn opa op de vloer zingt, en de rest blijft lekker met. De oven die is hals gedaan, maar opa die wil echt niet gaan. Het dansen daar is nou voorbij, de vrouw die willen met hem mee. Mijn opa gaat niet overstagen, dat hij naar de oma dacht. Het is goed geweest, hij gaat naar huis, de hoempapa dit uit de toes. En mijn opa op de fiets zit, en daar binnen blijft de rest. De roempapa, mijn opa uit de roempapa. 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 De roempapa, mijn opa uit de roempapa.